Tonke mantje altijd blier. Tonke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een snierpop in de gong. Tomke, Romke en Jannejoe draven naar Boetenta. Er leidt snier in de tuin bij Tomke. Een hele protte snier. Mijn pootje zak in de stierwei. Wat gaat? Nee, net zeuren, Romke. Dit is toch mooi? Hé, ik weet al wat. Zullen we een snierpop, meisje? Ja, een echte snierpop. Met een buik en een holle en eertjes en een noos en nog volle meer. Ik maak je de holle van de snierman. Ja! Ze maakt een bal en rollet die tot de snier. Cornelia komt naar boeten. Zul je mijn snierpop, meidje? Ja? Oh, dat is een goed idee. Nou, wat je maar mooi, dan ga ik even achter de computer. Oké. Cornelia gaat weer naar de door. Ze stampt eerst de snier van haar voeten. Brrr. Ik wil geen snier in huis. Ik had een vlier krekt skin en dan wordt de vlier weer wierd. Ik maak je de buik van de snierpop voor. Moest me helpen, Romke? Ja, wat ben ik dwan, Tomke? Ik kan nog nooit zo'n snierding maken. Eerst maak ik een grauwe snierbal. Ja? En dan rol ik die door de snier. Zo, sa. Help me mij. Goh, Tomke! De bal wordt niet die grutter en grutter. Ja, de mooie. Dat maat ik zo, Romke. Want een snierpop had een hele dikke buik. Jannejoe had de holle van de snierpop haast kleer. Oh, Tomke, Romke, waar moet de snierpop staan? Ze sjoggen de tuin terug. Moet iets in de beem staan? Of iets in de hagen? Of misschien iets in het hokje? Ik weet een heel mooi plakje. Waar dan? Ja, waar dan? Zie de voordeur. De stierpop komt op bezoek bij Cornelia. En als Cornelia de deur dat hier bedocht, Dan valt hij de gong in. Maar wat Cornelia dan met leuk? Dus is het gewoon dat het een grapje is. Een sniergrapje. Ja. Tomke en Romke rollen de buik van de snierpop naar de door. Jannejoe tilt de kopper op. Sa. Het wordt een mooie snierman. Ja. Met Tomke zijn moedse op en de sjaal van Jannejoe om. Van stjentjes maakt je ze eegjes. Een moele en knoopjes. Een toekje van de beem is zijn noos. Oh ja. Tomke helpt een biersem uit het hok. Joepie, de snierman is klaar. Maar wat toch of een ook, Tomke? Ja, Cornelia, die met de voordeur eens iepend waan, maar hoe doen we dat? Ik weet al wat. We bellen je gewoon aan. En dan docht Cornelia de deur wel iepen. Ja. En wij verstoppen us gauw achter de hagen. Wat Cornelia mij us net zien. Oké. Cornelia had het druk met haar computer. De bizarvolle mailtjes. Ineen giet de bellen van de voordeur. Wel 3 keer. Waar kan dat nou wezen? Ik verwacht ze heel nog in bezitten. Ze rent de gong terug. Ze loekt de voordeur hiepen en de snierpop toemelt achterover de gong in. Pats! Tjin Cornelia aan. Cornelia valt ek
Ze zit onder de sneeuw, de hele gong leidt vol. De bel is een slap van Leidje. Pa, waar had die sneeuwpopje in de door zetten? Oh, ik had sneeuw in de moelen. Pa, ik lik je zelfs wel een sneeuwpop. Wacht eens even. Is dat net de moedse van Tomke en de sjaal van Janne Joe? Ze sjocht de tuin in. Een Tomke holle, een Janne Joe holle en een Romke kop doeken achter de hagen. Daar hebben de dierders al, denkt Cornelia. Ik zal ze wel krijgen. Cornelia vaagt de sneeuw van haar holle en van haar lief. Ik zou krek 3 bekers warme poeiermelk maatje. En ik hier ook al 3 lekkere stikken koeken kleer. Maar dat gaat nou oer vanzelfs. Want ik moet eerst de brood in een gong oprijden. Wat jere Tomke, Romke en Janne Joe daar? Geen poeiermelken en geen koeken? Ze springen gauw achter de hagenwei. Het wie maar een grapje, Cornelia. Echt weer. Wij vijen de gongmoskinjer. Ja, en we meidje dan aast. Ik wil weer een naar je sneeuwpop. Oh, nou, dan maar gauw aan het werk, liet ze boeven. Nee, een skofke in de gong weer skin en droeg. En krijgen ze een beker poeienmolken. Lekker. En een lekker stuk koeken. Oh, lekker. Lekker. Daarna maakt ze mij zien allen een oren sneeuwpop. Maar nou zetten ze hem net weer in de door. Nee. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleidings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Of hark je naar Tomke Radio.